Oh, wat krijgen we nou? Nou, dit wapen hebben we even binnengekregen, een paar weken alleen. Ja. En dit wapen is dus nou noemer erop, uw noemer, het kazemattennummer. En dit wordt nou voorlopig wordt het even in uw wapenkamer opborgen. Want het is nog net onkleermaken. En als het als onkleermaken is, dan kan het in een vitrine komen te staan. Zo binnen zo'n 70 vrijwilligers het Kazemattenmuseum op een eiland in Rugtjen. Het verhaal wordt dan chronologisch verteld van de bouw van de Oorsudiek oor. Routes worden verbeteren en dat begint al bij de kassa. Die wordt verplaatst een meter of 12 naar voren toe en krijgt nu een ingangkant en een uitgangkant. Want in drukke tijden was het zo dat men hier in rijen stond opgesteld en dat vinden we natuurlijk prachtig. Maar de mensen die het tweede gedeelte willen gaan bezoeken, die moeten daar langs om daar naartoe te kunnen gaan. En daar maken we dus een speciale aparte uitgang voor, zodat men aan de andere kant zijn route kan hervatten. Dat de Kazemattenbroek binnen op het hoogtepunt van de Koude Oorlog is net bij een soort mensen bekend. Het museum wil onder de aandacht brengen dat je er Amerikanen zitten in 1956. Die hebben hier 3 Sherman tanks geplaatst. Dat waren tanks die uit Noord-Afrika kwamen. Die deelgenomen hebben aan de oorlog tussen Rommel en Montgomery. Die zijn naar Europa gebracht en er zijn er 3 hiervan gesteld. En nadat de periode van de Koude Oorlog over was, is deze geschutskoepel hier geplaatst als een nagedachtenis aan die periode. En omdat de archieven pas in 2015 opengaan, moeten we wat doen met de informatie die we nu zo hier en daar kunnen vergaren. Dus je kan nog wel wat broeken. We kunnen zeker nog wat gebruiken. En als er mensen zijn die beschikken over informatie of spullen die hierop betrekking hebben, dan vragen we heel graag om die informatie of die spullen voor ons museum te krijgen. Binnen in de Kazematten is het installiets voor exposities. Die worden verplaatst naar ruimtes die de Duitsers online hebben en het museum voor opslag broekt. De inrichting met kleerwijzen voor het 30-jarig bestaan in mei 2015. Het museum bloot hier voor publiek.